Houtbal Hiemstra Sporttalent van het jaar 2016. Marijke Groenewald. Marijke! Jeetje! Marijke, gefeliciteerd! Sporttalent van het jaar. Ja, super, dankjewel. Hier is het verwachten. Nou, eigenlijk net. Hoe is de campagne viert? Ja, ik hier op Facebook zetten, die zondag gedeeld. Ik zie wel heeg van mijn gevoel, maar net dat ik hem echt winnen zou. Ja, maar wat voor gevoel giest dan naar deze uitreiking ta? Ja, ik vind het super leuk dat ik nomineerd ben, dus ik hier sowieso een goed gevoel. Ja, wat betekent het nou dat is nou uiteindelijk echt woen hast? Tja, dat is toch super mooi dit, ik weet net. Ja, genieten. Is het een extra stimulans om verder te gaan met die sport? Ja, zeker. Ik ga er vol voor en we zien waar we komen. Ja, we zullen wij even komen. Daar hast een prijs won, we maaien even dromen. Wat is die droom qua sport? Nou, Olympische Spelen heljen en ik hoop daar medailles op te heljen. Nou, die eerste prijs, die hast nou, die Olympische medaille, die komt er zeker aan. Gefeliciteerd. Ja, dankjewel. De winnaar van de RTV NOF van Wieren en Vellinga starter van het jaar 2016 is Gasterij Magnifiek. Adele en Andrea Basta, winnaar van de starter van het jaar 2016. Is het een eer? Tuurlijk, het is een eer voor elke ondernemer. Ja? Speciaal voor Magnifiek. Wat betekent deze prijs nou voor jullie? Hoe belangrijk is dat nou voor jullie? Tuurlijk, het is bekroning voor het werk wat je doet. Het is bekroning van oud maatschappij, van jouw gastenkring, voor die team allemaal. Ja, het is de kroon die je mij in een eer, die mag je dragen. En juist heeft hij die lat nog hoger gezet. Ja. Ik merk aan jullie helemaal dat jullie echt als team opereren. Het is iets wat jullie samen doen, ook met de opnames van de filmpjes. Het was echt een teamprestatie. Ja, dat klopt. Wij niet alleen. Maar ons hele team support ons, zowel vanuit de keuken als de bediening. Dus het is allemaal een teamwork en samen maken wij ons concept dus dan ook uniek. Want vanaf de gast dat hij binnenkomt totdat hij weer weggaat, verzorgen we met z'n allen dat de gast een onvergetelijke avond heeft. Dat is jullie het allerbelangrijkste dus. Die gast moet met een glimlach naar huis. Dat vinden wij het allerbelangrijkste. Dus dat ze een fijn gevoel hebben, een gezellige avond hebben gehad met z'n allen. En dat ze op die manier ook ons weten terug te vinden. Fantastische award hebben jullie gekregen. Geef hem een mooi plekje. Ik zie daar ook een prachtige oorkonde. Waar komt die te hangen? Bij ons in de zaak. Ja, waar ongeveer? Als ik nou bij jullie binnenkom, waar hangt die dan straks? Aan de muur? Aan de muur. Ja, achter de bar? Ja. Helemaal goed. Wat vond je van vanavond? Heel leuk. Ja? Helemaal goed. Nou, gefeliciteerd nogmaals. En zet hem op. Volgend jaar misschien voor de onderneming van het jaar. Wie weet. Wij doen onze best. Dat is de enige, wij doen onze best. Helemaal goed, dankjewel. De winnaar van de RTV NOF Boogrenet Sporter van het Jaarprijs 2016 is Anoushka Koster. Anoushka Koster! Anoushka, voor de tweede keer winnares van de sporter van het jaar. Wat gaat het terug in toen ze voor de tweede keer was? Ja, ik vind het natuurlijk heel mooi. Het is natuurlijk een hele waardering. En dat ik voor de tweede keer nou ben, dat is gewoon echt heel bijzonder. Is dat überhaupt wel verwacht toen de nominatie, ja, dus dat is nomineerd wie van wat je doet erin? Dus denk ik, hoe kan dat nou? Ja, ik had dit hier wel beter presteerd dan vorig keer. Dus ik dacht van, het is een beetje bij zit. Het zou wel heel mooi zijn dat ik nog genomineerd zou worden. En ja, dat is ook gebeurd. En ja, dan zeg ik in wat voor categorie ik zie. Het zijn natuurlijk ook wel twee hele sterke mannen en iets heel anders dan wat ik doe. Dus dat is echt net een vergelijking. Dus het is dan heel lastig kiezen voor het publiek en zo. Dus ik hoop hier maar in ieder geval het wielrennen wat meer hier op elkaar te zetten. Want wielrennen leeft vooral in Brabant en zo echt onder in Nederland. En Friesland leeft het wat minder. En ja, dat het hier maar wat meer populair wordt, dat zou mooi worden. Nou, ik denk wel zeker waar het wielrennen hier in deze regio weer extra op de kaart zetten als met de winst van deze prijs. Wat gaat 2000 centje maar voor die brengen, Anoushka? Nou ja, ik hoop echt weer gewoon weer een stap verder te maken. Mijn Nederlandse titel, dat had me heel proud hier. En mijn doel is gewoon om tussen de top te fietsen. En ik zit er krek nog een beetje onder, had ik het idee. Dus ik hoop hier gewoon mij te doen om de prijzen. En dat zou ik heel mooi vinden. Dus zij zit er de krek een beetje onder. Waar weet je die volgende jaar als de krek een beetje boven zit? Ja, dat zou mooi zijn, waar weet. Daar gaan we wel voor. Anoushka, dankjewel. Ja, dan krijg ik die. De winnaar van de RTV NOF Rabobank Ondernemer van het jaar 2016 is
Martin Siniaar. Martin, ondernemer van het jaar 2016. Hoe verbaasd wist je? Heel verbaasd. Soms zo al verbaasd dat telefoontje Delft uit nomineerd wie. En dat is op een gegeven moment de prijs ik dan winst. Dan ben je echt verbaasd. En ik heel gelukkig met de prijs. Ja, hoe veel dat? Wat betekent dat voor jou? Een stukje erkenning van het bedrijf oprichten zie je alleen. Dan maakt het ondernemingsplan. Het ondernemingsplan zegt net niet van dat de ondernemer van de Ierwurden wordt. Dat is voor oordoel. Ja. En dan zie je hier, dan krijg je inderdaad een nominatie en dan krijg je de prijs. Dus dat viel echt heel bijzonder. En dan een stukje erkenning naar mij daar, maar ook naar mijn werknemers daar. Nee, maar dat is het allerbelangrijkste. Je doet met Jean. Een ondernemingsplan, zei je, zie je in letters. Steeds nou Westo dan wijze woest. Die vierde. Waarin? Ja, in diverse ontwikkelingen. De organisatie staat heel goed op het voeten. Ik ga een prachtig mooie pand uit de eind 50 jaren. Heb ik gewoon gekocht. Ja. Die hebben we echt op niveau gebracht. Een prachtig mooie productiehaal. Wat West zei van nou, hier nog 10 keer dat ik ooit gehad heb. En een prachtig mooie organisatie, maar heel loyale, betrouwbare werknemers. En dat is voor mij het allerbelangrijkste. Was blij dat in Wat is Friesland opereert? Ja, ja. Wat is de kracht van Wat is Friesland? De kracht is toch de loyaliteit van de meesten naar het bedrijf daar. De meesten die stieren van het bedrijf en die lieten ik net vallen. En een hege arbeidsmoraal. 4 weer verder, naar Joert. Waar stierst je dan? Dan ben je een heel gezond bedrijf. We zijn nog een heel in de opbouwfase. We hadden een prut investeringen in. En om 4 weer willen we gewoon een heel gezond bedrijf wezen. Wat stabiel in de markt opereert. En waar iedereen denkt van hey, BKS-element, dat is kwaliteit. Die komen aan afspraken naar en dat vinden we heel belangrijk. Ik wens je een heel ondernemend 2020. Dankjewel. De winnaar van de RTV NOF Alliade Talent aanmoedigingsprijs is voor de G-sport van het G-team van de KV Flamingo's. De aanmoedigingsprijs van de G-sport. Hij is voor het KV de Flamingo's. Zorg eens even, de bloemen komen erbij. Iedereen hartstikke bedankt voor alles. En ik wil de mensen die us uitkozen, wat heel hartelijk bedanken. De Flamingo's. De winnaar van de RTV NOF Openstrijder Woordzang Cultuurprijs van het jaar 2016 is Atsje Lettinga. Atsje Lettinga! Dan ben je niets vermoedend heen lokken. Ja. En dan kom je er in een volle warme zaal binnen. Ja, en dan best nog in ieder geval de cultuurprijs van 2016. Ja, dat is toch net Leeuwen? Nee, zeg maar. Ja, nee, ik vind het prachtig. En hoe dat omschreeuwd is, daar ben ik echt heel gruts op. Bilker had een heel leesje voorlezen. Ik zie ertussen en ik heb maar één vraag. Ja? Slipt zo nog wel? Ja. Hoe combineert je dit? Nou, ik doe alles wat ik doe ik in het moment. En ik geniet enorm van wat ik doe. En daar haal ik heel veel energie uit. Dus ik jou heel veel energie. Maar ik haal ook heel veel energie uit wat ik doe. Maar waar krijg je de meeste energie van dan? Van mensen. Gewoon hun inzet, hun passie? Ja, maar ik vooral, als het goede in mensen juist en dat kist omheen halen. En trouw gewoon dat te waarderen, of trouw daar juist tips uit te aan, of mensen blikken te laten hoe belangrijk dat ze binnen. Ja, dan is juist prachtige dingen gebeuren en daar krijg ik een heel grote energie van. Maar dan was nou ook roemd om die onjagen, om die productie, om die leiderschap neem ik het maar even. Ja, het is een prudde spul wat kregen haast. Het is juist te volle. Wat zei je toen nooit in oren hoe deze jongen? Was toen van de jongen mij maken haast? Nou, ik ga mijn zus bellen en mijn zwager en mijn zoon en mijn huid. En die had ik verteld dat ik het prachtig vind dat er op mijn, hoe noemt dat, oorkondes die. Dat ik heel veel doe om verbinding en dat vind ik heel belangrijk. Want dat is echt hetgeen wat u als meesten bij elkaar horen kan. En wat in deze tijd heel belangrijk is om met elkaar de street om te gaan, om bij elkaar te blijven. Dat ik dat heel mooi vond dat dat erop staat. En dat ik heel veel energie jou om meesten. Dat vond ik heel mooi en dat ik het mooi vind dat meesten dat dus nou waardeert hebben. Ja, het is van onschatbare waarde van Wat is Friesland. En we hopen dat ze nog heel lang een hele mooie producties en talenten hier zien in Wat is Friesland. Ja, ik geniet ervan, dus ik hoop dat het miljoen is om dat nog heel lang te doen. En dit is wel weer een extra stimulans dat mensen het toch echt wil zeggen wat ik doe. En de manier waarop ik het doe, dat wel waardeerd wordt.
Adje Lettinga, te zien bij het theater bij u in de buurt. Ik hoop het. Echt heel leuk. Dankjewel. Heel goed. En een winnaar is worden Heidsma Beton. Heidsma Beton! Heidsma Beton, winnaar van de categorie onderneming van het jaar. Ben je ook Gruts? Ik ben hartstikke gerust. Je doet een saai mij en ik zei zo correct. Als je een wedstrijd mee doet, dan moet je winnen willen. Daarom doe ik mee. Maar je weet dat van tevoren natuurlijk nooit. Hè. Je weet net wat er gebeuren gaat. Je weet net wat de selectiecriteria binnen waarop letten wordt. Nou, als je dan toch de winnaar wordt van zo'n wedstrijd in uw omgeving, dat is hartstikke mooi. Voor uw bedrijf, voor uw personeel, voor uw leveranciers, iedereen die mij een meisje had, die is daar lieke grutskop. Je doet mij om te winnen, zei je. Hij je campagne viert? Ja, we hebben wat campagne vieren, voor zover dat kan. We hadden wel rugbaarheid aan jong natuurlijk. Maar je bent heel erg afhankelijk van wat mensen daarmee doen, wat er op jou stemd wordt. Maar je bent ook heel erg afhankelijk van hoe de jury dat soort. Wij wordt op let. Wij vinden innovatie heel belangrijk. Wij vinden duurzaamheid heel belangrijk. Ja, hoe zwier wegen die dingen, maar dat weten we natuurlijk net. Hè? Nou weet je dus dat het heel zwier mij wegen dat jou de winnaar bent in de categorie onderneming van het jaar. Hoe ziet de toekomst er nou uit? Nou, uw toekomst ziet er wel goed uit. Die zeggen er al goed uit. En die ziet er nou misschien nog een beetje beter uit. Gefeliciteerd. Dank u wel. Sportploeg van het jaar 2016 is geworden Havik C1. Havik C1! Havik C1 is in ieder geval de winnaar sportploeg van het jaar bij RTV NOF bij de Sport- en Ondernemersprijs. Ben ik daar even benieuwd naar de reactie van mensen die echt heel belangrijk zijn voor deze ploeg. Onder andere de verzorgers. Wat was jouw eerste reactie toen ze de prijs in ontvangst mochten nemen? Nou, ik weer er niet bang voor, want we gaan nog net verlenen. We gaan nog nooit verlenen. Dus nou zou dit de eerste keer wezen. Of net? Dus eigenlijk kunnen we stellen dat Havik gewoon de winnende lijn gewoon terugzetten. Nou, net. Gewoon terug. En morgen hebben we zijn Hoogkerk en die pakken we weer. Ja, maar dat heb ik inderdaad begrepen. Morgen een belangrijke wedstrijd. Eigenlijk zien je man Oestermatten vanzelf. Waar gaat die wedstrijd eigenlijk om? Gewoon een competitiewedstrijd of net? Het is een wedstrijd in een van de grootste concurrenten in deze competitie. En daar moeten we morgen spelen in Kolm om 12 uur. Eigenlijk komt dit feestje net op zijn goed moment, heb ik wel in de gaten. Nee, maar ik denk dat we om alle omstandigheden het wel sowieso is best doen en dat het wel goed komt. Nou, goed komen zal het inderdaad zeker. Wat is je ambitie voor dit jaar? Laten we eens een keer even jaren wat je willen en doen gaan. Wij Nederlands kampioen worden. Wij Nederlands kampioen worden, dat is de ambitie inderdaad. En kerst dan nog hoger boven die eerste klas uit? Ja, dus we zien dat we weer om kunnen gaan naar de hoofdklasse en dat we dan weer Nederlands kampioen worden kunnen. Nou ja, wat wist je dan inderdaad je volgend jaar weer? Tot slot nog even als trainer, hoe mooi vind je dat deze ploeg uiteindelijk toch maar de prijzen voor terug in is? Ja, dat is fantastisch. Want ja, met de trainingen, ze missen nooit. Ze zijn er altijd. Fantastische inzet. Wedstrijden, ze willen altijd spelen. Ze zijn er altijd. Ja, gewoon een fantastische ploeg om mee te werken. Echt. Gewoon echt jonge sporters die spelen die gewoon hartstikke fanatiek met hun sport bezig zijn dus. Ja, absoluut. We gaan natuurlijk de Famkes van Harkema en de jongens van Kolm. En daar gaan we een mooie combi van maken. En we staan er met 2 trainers voor. En dat werkt perfect. Nou, dat het perfect werkt, dat kunnen we inderdaad zijn. Van harte gefeliciteerd en dankjewel dat je me nemen komen worden. RTV